Goedemorgen, dames en heren. Welkom bij Hart van Grubbevos. Er is in de deur van alles gebeurd. En we schakelen nu over naar onze razende reporter. Plug-in, plug-in. Ik heb gehuurd op de plug hoor. Allemaal dingen die het helemaal niet was. Kom maar met me mee. You talk too much. You talk too much. I can't believe the things that you say. Wat? Every day. Huh? Ik heb gehuurd dat negerman die wit is. Zijn die gans? Zijn die gans gek? Ik ga dat even rechtzetten. Ik ben neger Mandy. Ik ben de evil van Grubbevos. Heb je dat al gezien in het Mededingenblad? Wat nou dan weer? Een van de plaggen heeft gehuurd. De huur bij wat. Ja, inderdaad. Heel raar. En de huur van alles, maar daar klap je helemaal geen kloten van. Wat vertelt hij nou dan weer? Ja, dus hij dit dat ik elke dag een andere vrouw heb. Is dat niet Nee, zo? natuurlijk, maar moet ik elke dag een andere vrouw hebben die er één beker. Nee, ik heb toch liever geld. Dat is toch geen geld? En dat binnenleven kan ze er toch niet zomaar bij je geld doet geven. Een titel tegen de koeks is, dat is het toch een vrouw niet. Ja, ook dat niet. En dan gaat hij naar mij. Nee, dat moeten we niet hebben. Maar zeg hem toch gewoon hem? Ja, zeker. Van de sokkel moet inderdaad. En die raar. Dat weet ik wat. Ja, ik heb het gehad hier. Ik kon gewoon een nummer, die zit wel goed. Oh, die mooi. Kijk wat even doen. Dat is goed. Oh ja, Wat is er mee geschreven? Ik heb gehuurd, ik heb gehuurd, ik heb gehuurd. Nee, ik heb gehuurd. Give it up, baby, I'm gonna pick up and blow. You talk too much. I can't believe the things that you say. Wat de plagenouwer heeft gehuurd. Ik rook hoesdrank. Ik rook geen hoesdrank. Mag eens kijken wat even begrijp ik allemaal nu. Ik heb van den dokter. allemaal leugens zitten erin. Allemaal leugens. Weg, kijk, voor de 30 jaar. Blijf zeggen. Ja, wat een troon. Ja, zet beweging in lijst, hè. Drive me insane. You keep on talking all around the clock. I'm begging you, baby, won't you please stop? You talk too much.